Jan is mijn boerman. En toen ik mijn pensioen ging, dus zei hij van nou, ik kan wel een keer met de kajak varen. En nou, dat leek me wel mooi. Want je hier een grote vrije tijd natuurlijk. En dus daar ben we op kajak varen. En Anne, ik wakker op kajak varen, mijn oorgroepje. Nou, we varen nou denk ik 12 jaar. Ja, wel 15 jaar bij me, denk ik. Misschien ook wel 15 jaar. Ja, dat drinken we straks even, hè? Bij Kluun, dan gaan we even de koffie drinken. Tolle woerdenzoeders in het toch komen, of net? Het is een prachtige sport, want dat moet ik wel even vertellen. Het is een sport van 88 en het is boetendoor. En deze man die wordt als 82 en als je jongen goed eruit en in de boord stapt, hij is zo sterk als een beer, want we beleven voor alles maar die boorden. En hij is zo vlug als wetter. Nou, dat is een beetje hoe druk, hè? Maar Nee, dat is het voordeel van deze sport. Je hoeft net naar je sportscholen om dat te draven en weet ik veel wat. Je zit alles in. Maar ik wil wel zeggen dat ik begon ben met dat kano. Ik woer alleen nog het wetter op, maar een verrekijker en een fotocamera. De natuur in. Dat ben eigenlijk mijn bedoeling. Maar toen kwamen we zo bij elkaar en als groepje is het natuurlijk hartstikke leuk varen. Hebben jullie dat monument al zien, man? De brug is er wel zien. Oh, dan moeten we daar even wachten. Jan, is dat het monument wel zien? Maar even die vraag te beantwoorden, wat hoort hij hem nou bezig zijn? Kijk, die stilte, hè? Het is hier zo mooi. Ik ga nou echt ontdutsen hoe mooi Friesland is. Prachtige wetters en zo stil kan het je wezen. Wij komen op plakjes, we hebben nou aan een oerklunen. Daar kan geen motorboot komen. En dan lezen alle keer veel met lelies, wetterlelies. En dan die stilte en die romte, dan kun je dat mooi krijgen. Dan ga ik wel eens koffen, dan varen we misschien wel een uur en dan wordt er haast niks zijn. Dat deed je net voor te stellen, maar het is wel zo. Moest je mee beetpakken? Nog even weer. Nou jongens, het is, we moeten ons warm drinken, hè? Hey. Verging niet, verrekte kou, hè? En dan ik wel respectabele tochten, hè? Dus van tussen 25 en 40 kilometer. Ja. En dus we zijn al een keer mee, maar al verschillende keren om op een Waddenzee weg om eilanden in de VN. En we zijn al een paar keer oerstutsen van Stavoren naar Enkhuizen. Ja. Dus ik het is maar op. In één dag heen en terug even zo, hè? Ja. Ja. We hebben altijd een hoop lol met elkaar. En hogere politiek, wij weten ook heel een soort van politiek. We weten het beter als Rutte. Ja. Wij Maar hier. je vreegt dus nooit om advies, maar dat zoekt eigenlijk wel dwars maken. Anne? Ja. Zo, we hebben CDA, we hebben RNP, VVD, we willen het nooit niet eens mogen.